Workshop Winkelveiligheid. Goede doelen collecteren samen. Het is vandaag 26 februari. Dit is het PLMaasjournaal. Winkeliers en horeca wegwijs maken hoe ze het best om kunnen gaan met een overval of winkeldiefstal. Dat was de bedoeling van de bijeenkomst Laat je niet overvallen in het gemeentehuis. De gemeente Venray zette deze bijeenkomst samen met de politie en het Centrum voor Criminaliteitspreventie en Veiligheid op touw. Ruim 180 ondernemers waren aanwezig op de avond, waarop ze onder meer tips kregen om winkelcriminaliteit te voorkomen. Burgemeester Hans Gillissen legt het nut van deze avond uit. Ja, u ziet op de stoelen liggen tassen en daar staat op werken aan veiligheid, dus daar gaat het om. Als je de krachten bundelt als het gaat om veiligheid ook in de winkels, dan is dat heel effectief. Dus als je met elkaar wat afspraken kunt maken, ja, dan heb je heel gauw een stuk veiligheidsdoelstellingen bereikt. En daar is het vanavond om te doen. Volgens de burgemeester en politie is het wel nodig om een avond als deze te organiseren. We moeten helaas constateren, dat is een landelijke ontwikkeling, dat het gedrag van sommige consumenten in winkels niet altijd even voorbeeldig is. Dus het is goed om op dat punt informatie uit te wisselen, adviezen te geven, tips te geven. Hoe kun je het op een goede manier samen oplossen? En ik denk dat we dan een heel eind kunnen komen. Als je die cijfers kijkt, gaat vanaf 2013 naar 2014 een daling in het aantal overvallen, ook naar 2015. Dat is nog een sterke daling. Het aantal winkeldiefstallen, dat is lichtelijk gestegen. En het aantal zakkenrollers dus daarentegen is weer afgenomen. De ondernemers hadden allemaal hun redenen om aanwezig te zijn. Nou, in de eerste plaats omdat ik het zelf meegemaakt heb. En dat is voor mij zeer zeker een reden om hier eens te kijken vanavond en wat tips mee te geven om dan eventueel te gebruiken bij mijn eigen personeel. We zijn hier omdat we een uitnodiging gekregen hebben van de gemeente uit om een avondje van acteurs. Word je overvallen, heb je problemen met agressie of zoiets allemaal. Dus dan krijgen ze daar min of meer een training in. Omdat ik denk dat voorkomen beter is dan blussen. Uiteindelijk, dit zijn tools die je aangereikt krijgt en die moet je met twee handen aanpakken om ellende te voorkomen in de toekomst. Is het ook zo als je direct bepaalde personen in de winkel krijgt, dat je weet hoe je moet reageren. En dat wil niet zeggen dat dat allemaal precies volgens dat draaiboek zal gaan, maar meestal is het toch wel dat je er iets van opsteekt en dat je ooit kunt gebruiken. Een overval, afpersing, winkeldiefstal, geweld en agressie hebben een grote impact op ondernemers en hun medewerkers. Sommigen spreken uit eigen ervaring. Ik heb dus een meneer binnen gehad die het pistool op mijn hoofd heeft gezet en het geld wilde. Wat is de impact, Theo, als er zoiets gebeurt? Nou, bij mij niet. Ik had helemaal geen impact en ik heb ook niet datgene gehad dat ik slapeloze nachten heb gehad of zo. Bij mij is het allemaal wel 100% meegevallen. Maar zoals ik wel zo links en rechts hoor dat het wel een hele grote impact is, heb ik dat niet gehad. Als er iemand binnenkomt lopen, wat zou jouw advies zijn vanuit de praktijk? Nou, wat de praktijk is, dat is advies zijn en dat doe ik. En dat heb ik toen ook altijd tegen personeel gezegd. Laden openmaken, geld meegeven, zorg voor je eigen veiligheid. Dus ik heb net het tegenovergestelde gedaan, want ik heb meteen echt een verdediging aangepakt en had het niet moeten doen. Volgens wijkagent Frans Kouwmans is de grootte van het probleem subjectief. Als je bekijkt dat één overval in Venray een veel grotere maatschappelijke impact heeft als één overval in Amsterdam. Ik kan dat bijvoorbeeld vergelijken met het aantal zakkenrollers. Als wij op jaarbasis, ik noem maar iets, 50 of 60 meldingen hebben van zakkenrollerij, staat dat in geen verhouding tot bijvoorbeeld Amsterdam, want die hebben er 600 per maand. Maar de maatschappelijke impact, en daar gaat het om, het veiligheidsgevoel van de burger, wordt wel aangetast, ook al heb je maar één overval in een jaar. Duidelijk is dat preventieve maatregelen kunnen helpen, zoals bijvoorbeeld het gezamenlijk openen en sluiten, aandacht voor de klant en het stimuleren van pinbetalingen. Tijdens deze interactieve voorlichtingsbijeenkomst werd de aanwezigen geleerd hoe ze de risico's kunnen verkleinen. Het moment dat zij iets steelt, wil ik jou horen. En vooral van jou. Goed, daar komt ze aan. Mijn winkel in. Ding dong. Dag mevrouw. Hallo. Lukt het? Oké. Jo, ze is buiten met iets in haar hand. Dan is het winkeldiefstal.
In navolging van onder andere IJsselstein en Olo wordt ook in Venray een gezamenlijke collecte georganiseerd. Deze vindt plaats in de week na Pasen. Met het overhandigen van een raamposter aan burgemeester Gielissen startte woensdagochtend de campagne van Stichting Goede Doelen Venray. 16 goede doelen slaan de handen ineen om in Venray in 1 week gezamenlijk te collecteren. De werkwijze is als volgt. Eind maart, voor 27 maart, krijgen alle huisadressen een envelop met een formulier waarop de keuze staat aan welk goede doel ze willen schenken en wat ze willen schenken. Op dat formulier kunnen ze ook zeggen van nou ja, zoeken jullie het zelf maar uit. Ik geef 1 bedrag en jullie verdelen het maar. Dat kan ook, dan hebben wij een bepaalde afspraak onderling hoe we dat gaan verdelen. En de week daarna dan worden die enveloppen met inhoud opgehaald. En zo simpel is het dan. Het wordt nog eenvoudiger doordat we nu de mogelijkheid bieden om mensen per machtiging te laten betalen. Dus als je geen contant geld in huis hebt, wat steeds vaker het geval is, dan kun je ook via machtiging betalen. Voor de inwoners van Venray heeft het veel voordelen. Het voordeel voor de bewoners van Venray is uiteraard dat er niet 16 keer een collectant langskomt, maar 1 keer een collectant langskomt. Dus dat is het belangrijkste voordeel. En ja, dat je dus ook via machtiging kunt betalen, dus dat je niet per se van god, ik heb geen contant geld in huis, dat je ook via machtiging kunt betalen. De deelnemende goede doelen kunnen zich niet zomaar aansluiten. Ze moeten aan een aantal criteria voldoen. Nou, het gaat om landelijke goede doelen die al collecteren in Venray. De voorwaarde is dat ze een CBF-keurmerk hebben, dus dat het geld goed wordt besteed enzovoort. Ze moeten ook al in Venray gecollecteerd hebben, afgelopen minimaal 2 jaar. En elk goed doel moet minimaal 10 collectanten leveren. Voor het paasweekend wordt de lege envelop aangeboden aan de Venrayse inwoners en in de week na Pasen zullen 500 collectanten de gevulde envelop komen ophalen. De gebiedsontwikkeling in Wansum is in volle gang. Voor Vitelia is het de uitgelezen kans voor de uitbreiding in het havengebied. Het mengvoederbedrijf wil een opslag en overslag voor grondstoffen realiseren. Inmiddels vordert de bouw gestaag. De bedoeling is dat hier grondstof vanuit het schip uitgeladen worden uit het schip en getransporteerd worden naar het gebouw. En dat we met vrachtwagens weer uit het gebouw laden. Waarom hebben jullie hiervoor gekozen? Omdat wij de vraag zien toenemen bij veehouders naar losse grondstoffen. Nou, dat kunnen wij eigenlijk nu heel moeilijk. En dat kunnen we dan via dit pand wel. Daarnaast biedt het ons op termijn gewoon een betere positie in de grondstofinkoop. Dus dat je wat goedkoper grondstoffen kunt kopen. Ja, en op langere termijn is het toch een stuk bedrijfsontwikkeling waar je denkt over 10, 15, misschien 20 jaar een productielocatie bijzet. En dan doe je de investering daarin in gefaseerde stappen. Het bouwen van de blikvanger, een 65 meter hoge silo, is een specialistische bezigheid. Het bouwen van een silo aan zich, het beton, het omhoog glijden zoals we dat dan noemen. Ja, er zijn maar een paar bedrijven in de wereld die dat doen. En dit zijn Oostenrijkse Salzburg, die feitelijk in 2,5 week de silo naar boven glijden van 12 meter naar 53 meter hier. De locatie voor de nieuwbouw in het havengebied is zorgvuldig gekozen, zodat grondstoffen efficiënt aangeleverd kunnen worden. Ja, bij een heel aantal grondstoffen die van ver komen, van Frankrijk, Rotterdam, waar de vaarwater toch ligt, daar is het efficiënter en is het nog wat goedkoper. Praat je over producten die 50 kilometer vandaan komen, dan moet je het gewoon per as doen. Het is aan de ene kant efficiënter, goedkoper. Aan de andere kant merk je ook dat je wat kilometers weghaalt, dus dat het ook duurzamer is. En een ander punt is ook dat je op de fabrieken waar je nu Franse, Duitsers en alle gaartje krijgt aan transporteurs, is dat je op dat moment zegt van nou, we hebben nu niet 10 auto's wachten, maar dan kun je precies op tijd je grondstof aanvoeren. Dus het zorgt ook minder overlast in die dorpen waar we zitten, IJsselstein en Oerlo. Naast de efficiëntere en duurzame voordelen is Vitelia ook blij een bijdrage te kunnen leveren aan de gebiedsontwikkeling in de regio. Ja, in principe wel. Het is toch een gebied waar wij geworteld zitten als bedrijf. We noemen dat wel eens ooit het eiwitrijk, omdat hier natuurlijk veel veehouders zitten die op een hele goede manier het eiwitvoedsel produceren voor ons. Nou, als wij daar een bijdrage kunnen leveren, dat is ook onze core business. In september hoopt Kuipers aan de slag te kunnen in het nieuwe gebouw. Tot zover dit PLMA-journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met morgenavond 6 uur. Morgenavond om 7 uur is er een nieuwe aflevering van Venray in bedrijf aan tafel te zien. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Komende nacht gaat het zo'n 4 graden vriezen.
Het blijft droog met wat bewolking. Overdag is het zonnig weer met in de ochtend wat bewolking. De temperatuur komt uit op 6 graden. Ook zondag en maandag blijft het zonnig. Ik wens u een fijn weekend en tot de volgende keer.